Goeiedag lieve mensen, welkom bij onze tutorial. Het maken van maatkleding op maat. Voordat je daadwerkelijk maatkleding kan maken, heb je een patroon nodig. En voor patronen heb je maten nodig. Vandaag gaan we beginnen met het opnemen van maten voor een basisrok. En hoe je dat gaat doen, dat ga ik je laten zien. Wat ik ervoor ga gebruiken is een maatpop. Ik kon nu nog niemand vinden die voor mij als model wilde staan. U neemt uw eigen model of u kan ook uw eigen maten opnemen. Hoe u dat kan doen ga ik u later laten zien in het filmpje. Wat hebben we dus nodig? Ik heb een maatpop. Ik gebruik ook altijd een elastiekje. Ga ik u ook zo laten zien. En heel belangrijk is om een meetlint te hebben. Potlood natuurlijk en een papiertje waar we alle maten op kunnen opschrijven. Ik heb al wat voorgewerkt. Straks nodig taillewijdte hebben we nodig. We hebben heupwijdte nodig. We hebben heuphoogte nodig. Kniehoogte hebben we nodig. Hoe breed je taillebandbreedte moet worden, dat hebben we nodig. Je roklengte hebben we nodig en voor de roklengte hebben we 3 maten nodig. En 3 maten zijn de achterlengte, de zijlengte en de voorlengte. Maar we gaan beginnen. Allereerst doe ik mijn elastiekje heel mooi om de middel van mijn maatpop. En u doet dat bij uw model of bij uzelf. U voelt waar het zit. Hier zit hij gewoon goed mooi netjes in het midden van de rond. Ik pak mijn meetlint en ik plaats hem zo om het elastiekje heen. Wat ik dan doe, mijn vinger moet tussen mijn maatpop en mijn centimeter zitten. En dan lees ik hem af en bij mij komt hij op 76 centimeter. Ik hou hem zo vast en ik schrijf het gelijk op. Als ik het niet opschrijf, dan vergeet ik het. En dan heb ik mijn heupwijdte nodig. Wat ik dan doe, mijn centimeter plaats ik rond, een beetje boven de heupen en ik ga rustig aan glijden met mijn centimeter, zodat ik uiteindelijk over de breedste gedeelte van de billen kom. Zo, laat je centimeter niet los, hou hem gewoon goed vast, want bij het naar beneden laten zakken is het heel snel, overkomt mij heel vaak dat ik mijn centimeter los heb en dat ik dan mijn maat niet goed heb opgenomen. Ik kom uit op 106 centimeter. Dat is je heupwijdte, 106 centimeter. Ik heb de heuphoogte nodig en heuphoogte is deze stuk. Plaats mijn centimeter onderaan het elastiekje. Ik kijk waar ik net de breedste gedeelte had van de heupen. Daar kijk ik naar en ik kom dan uit op 22 centimeter. Dit zijn de maten van mijn maatpop. Bij u zal het wel wat anders zijn, dus schrijf uw eigen maten op. Heuphoogte is bij mij 22 centimeter. Mijn taillebandbreedte, dat is het breedte zo van je rok, die houd ik op 3 centimeter. 3 centimeter. Dan hebben we de lengtes van een rok nodig. En omdat we een basisrok gaan maken, wil ik een hele lange rok hebben die tot op de vloer komt. Zodat we daarmee weer verder kunnen gaan om andere modelletjes te maken. Allereerst wil ik een achterlengte hebben, plaats in het midden van achterkant en dan laat ik hem zo op de grond. Oeps, is het hè? Ik kom uit op 117,5 centimeter. Dat is de achterlengte. 117,5 centimeter.
Ik heb een zijlengte nodig. Ik plaats hem weer onderaan mijn elastiekje en vervolgens ga ik naar beneden toe en ik lees 117 centimeter. Dat ga ik ook noteren. Zijlengte 117 centimeter. En ik heb voorlengte nodig. Hou je het nog een beetje bij? Goed zo. Dan gaan we weer verder. Weer onderaan elastiekje. Ik ga naar beneden toe en ik laat hem weer zakken. En ik kom uit op 115 centimeter. Ja, zit hier goed? Ja. 115 centimeter. En ik schrijf een voorlengte ook op. Nu, omdat ik een basisrok ga tekenen, of een basisrok wil maken, heb ik nog een maat nodig. En dat is van de kniehoogte. Op mijn maatpop kan ik dat niet zo berekenen. Ik heb daar wel een formule voor. Dat is ooit, heb ik dat meegekregen tijdens mijn lessen. En hoe bereken je dat? Ik ga het zo uit mijn hoofd doen. Ik heb ook nog wel een rekenmachientje. Ik probeer niet zoveel uit mijn hoofd te doen. Je hebt je zijlengte nodig. Zijlengte kwam uit op is 117 centimeter. Wordt echt letterlijk op mijn vingers gekeken zo. 117 centimeter. En dan moet je 117 centimeter weer delen door 2. Ja, ik ga het gelijk doen. 117 centimeter delen door 2. Kom je uit, dat is je uitkomst, is 58,5 centimeter. En daar trek je, tel je bij op 5 centimeter. Het is al heel lang geleden dat ik naar school ben geweest, dus ja, centimeter, 5 centimeter, hè? Dus plus 5 centimeter kom je uit op 63,5 centimeter. 63,5 centimeter. Dus je kniehoogte is 63,5 centimeter. Hoe je dat op papier krijgt, dat laat ik jullie zien bij het patroon tekenen. Dit is het voor vandaag. Dacht het wel. Ja, we hebben alle maten opgenomen. En de volgende keer gaan we dit allemaal op schaal overbrengen. En op schaal overbrengen betekent in het klein. Willen jullie mij dan weer volgen? Het blijft spannend en het wordt heel leuk. Dus zie ik je de volgende keer weer bij de tutorial voor het basisrok tekenen op schaal. Op schaal in het klein. Ja? Nou, tot de volgende keer. Doeg doeg!